leven een eigen geheim. En verberg mijn verdriet en grimas in een weefsel van klank en rijm, zoals ik leef in een schelp van glas. Ik wacht op de liefde en ik droom van geluk en lichtvoetigheid later, in een wereld vredig en loon, zoals een schelp wacht op het water. Verzen die martelen, regels die zeer doen, stekende lichaamspijn, echt. Je had te veel bundels gelezen, ook het maakt je zo ziek. Beter te zwelgen in schrammelmuziek, beter te luisteren naar het gekweel van een verbrandende vuurwerkfabriek, beter te wentelen in weet ik veel dan om je leven vol smart en fatsoen aan de poëtische zucht te verdoen. Dan zie je dichters wijze dingen schrijven over de dood, de ander en meer kwalen, over de liefde en dat soort spookverhalen, maar niets daarvan kon bij jou overdrijven. Misschien is daar die schim van onderlijven of trekt een lichte geur van slijm voorbij. Maar daar lijkt het dan toch wel bij te blijven. Er komt geen geest uit al die voddenrij. Ik zal de staat van filosoof nooit halen. Geen draden worden aan elkaar geknoopt en er ontstaat uit zoveel noodsignalen geen levensles. O, muis die trappen loopt. Sinds ik de wereld introk met mijn ik, werd onze sterke band verleden tijd. Mijn ik onttrok zich stiekem aan mijn blik. Ik was mijn ik soms zelfs volkomen kwijt. Steeds vaker ging mijn ik alleen op stap, op weg naar onuitsprekelijke zaken. Er kwam een einde aan onze broederschap. Mijn ik joeg me schaamrood naar de kaken. Ik had mijn ik thuis moeten laten rusten. Vertrek nooit met je ik naar vreemde kusten als je verzekerd van je ik wilt zijn. En ik is blijkbaar niet zoals oude wijn. Ik trok de wereld in en zie, ik schrik. Want als ik zonder ik ben, waar ben ik?